Het is Moederdag en vanuit het team van TBN Prime Alert wensen wij alle moeders alvast het allerbeste toe voor Moederdag. Wij van TBN Prime Alert hebben gemeend om met wat moeders te praten en dat hebben we met moeders die in feite hun moedertaak al hebben volbracht, want ze hebben grote volwassen kinderen, maar ook andere jonge moeders om na te gaan wat zij denken van moederschap en hoe het is om hun kinderen groot te brengen. We voeren nu naar dit verslag en de beelden zijn vastgelegd door Raj Mahango. Ik ben Lucita Garden, Mevrouw Garden, u bent moeder van hoeveel kinderen? zeven kinderen. En is het een makkelijke taak om moeder te zijn? Ja, zeker. Zeker. U heeft er geen moeite gehad om de 7 groot te brengen? Nee, helemaal niet. Vanwege de ondersteuning die God je geeft om het te kunnen volbrengen. En wat is het belangrijkste dat u als moeder denkt dat u kinderen hebt bijgebracht? Nou, ik heb ze het woord van God gegeven, doorgegeven en het samenkomen om te bidden. En dat heeft een geweldige eenheid gebracht in mijn gezin. En dat mijn kinderen nu ouder zijn geworden en ze kiezen die weg van God. Ze zijn getrouwd en ze staan daar weer op, zeggen nee, ik moet God met mijn gezin dienen vanwege het voorbeeld wat ik ze heb gegeven om God te dienen. Dus hoe gaat u en of uw kinderen om met een probleem? Het machtigste wapen wat we hebben wanneer we het hebben besproken, gaan we samen ervoor bidden. En dan zien we hoe God eigenlijk oplossingen geeft. En dat is bij jongens zoals bij meisjes. En als moeder die 7 kinderen heeft opgebracht, wat ziet u bij andere moeders, wat u soms zegt van nou, dat zou een beetje anders kunnen? Ja, zeker. Als ik soms kijk naar de opvoeding, heb ik vaker mijn gedachten erover. Zeg, eigenlijk die moeder mist echt iets. Omdat met het woord van God kan je veel bereiken in je kinderen. En het maakt niet uit hoe klein ze zijn. Het is eigenlijk een offer wat je brengt. En vanaf ze jong zijn, ze zijn baby's, daar begint het al. Dat die kinderen toch nog worden betrokken bij het gebed. Je zet ze niet ergens anders wanneer er gebeden wordt. Maar je brengt ze ook daar waar het gebed is. En het woord van God. En ik mag God danken dat eigenlijk dat het fundament is dat ik mocht leggen in mijn kinderen. En dat wil ik aan andere moeders meegeven. En als ze dat gaan handhaven, zullen ze zien dat het lichter wordt. En dat je kinderen, eigenlijk, je ziet de groei van die kinderen. En het werkt vooral respect bij die kinderen naar ouderen toe. En ook naar eigenlijk hun mede leeftijdsgenoten. Die kinderen hebben een andere attitude. Ze zijn heel anders in de omgang, respectvol. Dus dat ervaar ik nog steeds bij mijn kinderen. Wat is dus uw boodschap dan naar alle moeders, maar in het bijzonder de jonge moeders in verband met Moederdag? Oké. Ja, ik wil doorgeven aan de jonge moeders. We weten dat het een moeilijke tijd is en ik weet dat ze het ook niet makkelijk hebben. Maar het is de moeite waard, kan ik ze doorgeven om God te leren kennen. Want Hij is eigenlijk het antwoord. Het antwoord is niet bij de mens, maar het is bij God. Omdat ik God heb leren kennen als jonge vrouw ook. Een moeder van 2 kinderen. En ik weet waar mijn dochter tegen me zei toen het zo moeilijk was. Zei ze tegen me, zegt mama, je moet niet huilen, je moet bidden. En ik ging gelijk op mijn knieën. Het was God die zelf tot me sprak door dat kind van 2 jaar. En ik heb opgepakt inderdaad. En ik heb toen het antwoord gehad. Er ging een wereld voor mij open. Ik kon mezelf bewonderen. Alles is op dat moment veranderd. En ik heb het vastgehouden. En dat wil ik aan jonge moeders meegeven. Ze moeten niet vrezen voor wat eigenlijk ze nu meemaken. Want zeker wel is het heel moeilijk. Maar ze moeten God vasthouden. Ze moeten de weg van God opgaan. En dan gaan ze hele mooie dingen zien. Wat is het ergste dat u ooit hebt ervaren als moeder? Het ergste wat ik heb ervaren als moeder
Dat ik inderdaad, het was niet zo prettig voor mij dat ik eigenlijk 2 kinderen heb verloren bij de bevalling. Dat was het ergste wat ik heb meegemaakt. En ik wilde nooit erover praten, want als ik eraan dacht dat mij was overkomen, beefde ik over mijn hele lichaam. Maar ik heb God vertrouwd. Ik heb God vertrouwd, want je gaat naar het ziekenhuis om terug te gaan met je baby's thuis. Het was een tweeling en die kinderen halen het niet. En dat was het ergste wat ik kon meemaken. Maar des te meer heb ik God geloof en ik ben doorgegaan. En God heeft het van me weggehaald. En na 2 jaar had ik dan een andere dochter. Het waren 2 zonen. En toen heb ik een dochter gehad en daarmee heeft God me eigenlijk getroost. Dus dat was het ergste wat ik kon meemaken. Ik kon niet eens afscheid nemen van die kinderen. Zo hard was het voor mij. Maar God is God en hij is groot en hij is zeer te prijzen. Dus ik wil jonge moeders aanmoedigen. Geef niet op. Sta op, ga op je knieën en vraag God en God gaat antwoorden. Hoe ziet uw moederdag meestal eruit? Nou, mijn moederdag. Nu hoef ik niet meer voor mezelf te koken. Al mijn kinderen zijn groot. Dus ik word eigenlijk verwend op die dag door mijn kinderen. Mag ik je heel hartelijk dank zeggen en een hele fijne moederdag toewensen. Ja, dank u wel en voor u ook een heel fijne dag. Je naam graag? Angaila Pollard. Mevrouw Pollard, u bent moeder van hoeveel kinderen? Van 2 kinderen. En is het een moeilijke of een simpele taak om moeder te zijn in deze tijd? Nou, het is niet simpel, ook niet moeilijk, maar er zijn heel wat uitdagingen. Zoals? Bijvoorbeeld vooral met de technologie en peer pressure. Je weet, nu is het een beetje moeilijk om kinderen op te voeden zonder dat ze beïnvloed worden daarbuiten. Maar met Gods genade lukt het wel hoor. En wat is het belangrijkste dat u kinderen leert in het leven? Nou, het allerbelangrijkste dat ik mijn kinderen leer, ik ben gelovig. Dus ik leer ze altijd om in God te vertrouwen en te doen wat God van hen vraagt. En dat wil dus zeggen dat we gebruik maken van de Bijbel. En dat ze dus alles wat ze leren toepassen in hun leven. Ja. En als uw kind met iets bij u komt dat toch al een beetje moeilijk in elkaar zit, hoe handelt u dat meestal af? Nou, moeilijke dingen, daar gaan we voor bij God. Hij heeft alle oplossingen. Dus het eerste wat we doen is op onze knieën gaan en God vragen om wijsheid. En als we dat hebben gedaan, dan geeft God wijsheid en inzicht, waardoor je dus makkelijk met die situatie om kan gaan. En als jonge moeder, heeft u al een moeilijke situatie of een zware ervaring al achter de rug? Een zware ervaring in de zin van? Met uw kind of met uw kinderen? Nou, Bij de opvoeding hoor. nou, zwaar. Ik wil niet echt zeggen zwaar. Maar zoals ik zei, die uitdagingen. Hè. Weet je, soms op school heb je van verschillende opvoedingssoorten en verschillende kinderen. Waardoor je soms van die momenten hebt. Bijvoorbeeld mijn dochter, ze kwam een van die keren thuis. En ze zei van, ja mama, ik wil ook zo'n schoen hebben. Een bepaalde soort schoen. En ja, want mijn vriendin heeft het. Ik zeg, maar waarom wil je het hebben? En weet je hoe je vriendin eraan is gekomen? Toen zei ze van nee. Ik zeg, wat zegt de Bijbel? Je moet toch tevreden zijn met wat je hebt? Ik zeg, en mama koopt wat ze kan permitteren. Dus het was wel, nou ik wil niet zeggen moeilijk, een uitdagende situatie. Want ik moest er steeds weer erop wijzen van kijk nou schatje, wij geven wat we kunnen permitteren. En we kunnen niet meer geven dan we kunnen permitteren. Vertrouw op God. En zodra je kleren en een goede schoenen hebt, dan komt het goed. Ja, dus dat. Heeft u een speciale boodschap voor alle andere moeders in verband met Moederdag, maar in het bijzonder de jonge moeders zoals u zelf? Nou, ik heb zeker wel een boodschap. Kijk, in deze moeilijke periode, het enige wat we kunnen doen is op God vertrouwen. Hij heeft alle inzicht, alle wijsheid. Je moet alleen maar bij hem gaan. Ik wil ook niet zeggen van het gaat altijd goed gaan. Weet je, er zijn stormen, die uitdagingen zijn er, maar als je op God vertrouwt, dan weet je zeker dat hij je erdoor zal leiden. En dat je kind altijd prioriteit is. Maakt niet uit wat je als ouders doelen je hebt gesteld. Zorg ervoor dat je je kind altijd voorzet. En geef je kind het beste dat je aan je kind kan geven. Laat niemand je opvoeding beïnvloeden. Zorg ervoor dat je God vraagt om die wijsheid en die inzicht, zodat je kind later, wanneer hij of zij zelf keuzes moet maken, de goede keuzes kan maken.
En hoe ziet uw moederdag meestal eruit? Mijn moederdag, ik weet dat ik cadeautjes aan mijn dochter ga krijgen. Ze zei me, mama, het is moederdag, ik heb iets speciaals voor je. Ik weet nog niet wat het is, maar natuurlijk koken en iets leuks doen met de meisjes. Ja. Heeft u uw eigen moeder nog? Ja, mijn moeder is er. Ze is ook hier bij dit programma. Ik heb haar meegenomen. En, Wat zou u aan haar willen zeggen? mama, ik hou heel veel van je. Patricia Maknak, je bent de beste moeder die ik ooit heb kunnen hebben. Al krijgen we soms ruzie, maar je bent top. Dank u wel. Hele fijne moederdag toegewenst. Dank u wel. En ook u als u nog een moeder heeft. Mevrouw Renate Wouden-Begondas. U bent moeder van hoeveel kinderen? 3 grote zonen en 3 kleinkinderen. En is het een makkelijke taak om moeder te zijn? Oh nee, dat vind ik. Ik vind het een van de moeilijkste beroepen ter wereld. Omdat je dus nergens dus een boek hebt van hoe voed ik mijn kind op. Dus het is eigenlijk een hele moeilijke taak. Maar laat ik zeggen, ik ben tevreden. Ik denk dat ik het goed gedaan heb. En ik ben er zelf ook wel trots op, ja. En als moeder, wat is het belangrijkste dat uw kinderen hebben bijgebracht, uw zonen? Ja, het sociaal gevoel, hè? Een samenwerken, dat ze als broers voor elkaar altijd moeten zijn. Betrouwbaarheid, dat is ontzettend belangrijk. En ook liefde geven, niet alleen aan je vrouw en aan je kinderen, maar ook aan de hele omgeving. Dat is heel belangrijk. Het zijn 2 belangrijke zaken die we ze hebben meegegeven. Het sociale en het geven van liefde. Want dan kan je ook weer liefde ontvangen. Dat vinden we dus heel belangrijk. Wat is het moeilijkste dat u ooit hebt ervaren als moeder? Het moeilijkste? Ik denk dat wanneer kinderen in hun puberteit zijn, dat de moeilijkste periode is. En dan moet u nagaan dat voor mij een periode was zonder de technologie. Je had geen mobiel. Nu is het natuurlijk een stukje moeilijker. Ik had dat niet. Ik vind dus dat de moeilijkste periode. Maar we hebben het samen gedaan. Mijn man en ik, we hebben het samen gedaan. En we hadden dus dit wel, dat onze jongens vrienden hadden die dus in één buurt woonden. Dus je kon dus samen met die vrienden ook dan optrekken. En het waren ook dan wel jongens die een voorbeeldfiguur waren. Ook voor dan de andere jongens in de buurt. En wij als ouders hebben gepoogd om het goede voorbeeld te geven. Dat is dus ontzettend belangrijk. En steeds dus bezig te zijn om te praten met pubers. We hebben heel veel moeten praten. En het praten heeft dus wel gewerkt. Dat moet ik dus wel zeggen. Maar het was een prachtige periode. En wat ik dan daardoor ook kan meegeven aan de ouders. Want dat zei ik nog vandaag. Vaak maken ouders de fout om jongens niet te knuffelen. Jongens geen brassa te geven. Want zeggen ze, dat doe je dus met meisjes. Wel, dat is dan helemaal niet goed. Hè? Want als je een jongen geen brassa geeft, die jongen dus niet die warmte geeft, die lichamelijke warmte geeft, die jongen niet die liefde geeft, vraag ik mezelf af, hoe gaat hij geven aan zijn vrouw? Hoe gaat hij het geven aan zijn kinderen? En hoe gaat hij het geven aan anderen? Toch? De jongen en de meisje dienen op dezelfde wijze opgevoed te worden. De jongen heeft verdriet of hij heeft geen verdriet, maar hij moet een brassa krijgen. Hij moet wat dan ook, geef hem dat ook. Niet omdat hij een jongen is, moet hij stoer doen en ik kan hem geen bossie geven. Want ik heb volwassen zonen, maar we zijn nog steeds bezig met bossie en brassa met elkaar. Dat vind ik gewoon heerlijk. Wat ziet u nu gebeuren, vooral met jonge moeders en of over het algemeen moeders, voor wat de opvoeding betreft, waarvan u zucht of waarvan u zegt van nou, dit zou wel anders kunnen? Ja, kijkt u, wat er nu gebeurt, ik zou eigenlijk meer een beroep moeten doen op de vaders. Hè? Dat het niet zo moet zijn dat vaders, vooral de jonge vaders, kinderen verwekken en zich totaal niet verantwoordelijk voelen voor het kind. Anderen denken van als ik geld geef, dan is dat helemaal afgelopen. Maar dat gaat niet zo. Opvoeding is niet alleen maar geld. De vader moet erbij zijn. Er is een vaderfiguur aanwezig, moet aanwezig zijn. En als je dus door omstandigheden niet aanwezig kan zijn omdat je gescheiden bent, kan je toch wel ervoor zorgen dat het kind het contact heeft met jou als vader. Waardoor je ook kan meehelpen in de opvoeding. Ja? Ouders moeten ook gaan leren om hun grenzen
vast te stellen. Ja, vaak hebben ze het gevoel van als ik dit of dat niet doe, kom ik een beetje ouderwets over. Dus ze gaan steeds verder met het verstellen van hun grenzen. Dat heb je. En ze houden zich ook niet aan afspraken. Want kinderen zijn slim. Die kon korkori, een beetje praten. Ze mochten dit, ze mochten. En voordat je denkt, geef je weer toe. Waardoor dat kind op een bepaald ogenblik niet weet waar aan het toe is. En je kan zeggen dat het kind bespeelt eigenlijk de ouders. En wat ook heel belangrijk is, vader en moeder moeten hetzelfde denken en handelingen plegen naar die kinderen toe. Want als moeder links gaat en vader gaat rechts, dan spelen die kinderen, vader en moeder, tegen elkaar uit. En dan krijg je geen goede opvoeding. Want het kind mag van die vader wel om 10 uur thuiskomen om maar wat te zeggen. En moeder zegt nee, van mij moet je om 8 uur thuiskomen om maar wat te zeggen. Dus daar gaat het om. En bij de jonge moeders merk ik dat vaak, dat ze geen overeenstemming kunnen bereiken, vader en moeder, wanneer het gaat om opvoeding. Want de ene wil dat en de andere wil dat. Dat kan niet. En ook wanneer er meningsverschillen zijn tussen vader en moeder, alsjeblieft, vecht dat niet uit in bijzijn van die kinderen. Dit heb je schreeuwen. Of wanneer ze ergens zijn waar ze je niet kunnen horen, dan gaan jullie als ouders daarover praten. Maar je kan niet in bijzijn van kinderen gaan bekvechten en misschien harde woorden laten vallen. Want dat gaat het kind ook gebruiken om je uit te spelen. Oh, papa heeft iets gedaan, mama heeft iets gedaan. En dan gaat het kindje uitspelen. Dat zijn allemaal dingen die we moeten meenemen in onze opvoeding. En hoe ziet uw moederdag eruit? Nou, mijn kinderen zijn allemaal uit huis, zijn in het buitenland. Dus ik neem aan dat ze dan zullen bellen. Maar ik zorg ervoor dat ik flink verwend word op een andere manier door hun. Vanuit een afstand natuurlijk, kleinkinderen. Nu heb je videocall en noem maar op dat soort zaken. Maar ik zal er ook wel voor zorgen dat ik dus andere moeders ook wel zal verwennen. Want ik zeg, alle vrouwen zijn moeders, al heb je nou biologische of geen biologische kinderen. Alle vrouwen zijn moeder, dus ik zorg er altijd voor dat ik op moederdag dus bepaalde vrouwen altijd verwen. Dank u wel. Hele fijne moederdag toegewenst. Bedankt. Mijn naam is Janice Valies. Ja. Mevrouw Valies, u bent moeder van hoeveel kinderen? Van 1 dochtertje van 3 jaar. Ja. En is het een simpele of een moeilijke taak om moeder te zijn? Het is sowieso niet simpel. Elke dag is weer anders. En ik heb een dochtertje, dus ik zal niet zeggen het is zwaarder dan een jongen, want ik heb geen jongen. Maar het is sowieso niet makkelijk. Maar wat vergt het vooral van u? Sowieso energie, ze is nog klein. Ze vraagt veel aandacht. Ze begint nu met de lesjes, dus de tijd moet goed ingedeeld worden. Nog geen schoolwerk, maar dat volgt binnenkort. Maar geduld vergt het van mij. Ja, liefde. Wat leert u haar vooral dat nu al moet dienen voor haar verder leven? Begrip tonen voor anderen. Lief zijn, luisteren. Geduld hebben, want op zo'n jonge leeftijd hebben ze soms niet zoveel geduld. Ze willen dat alles snel gaat. Delen. De simpele dingen, maar die er kunnen helpen in de toekomst. Als u voor iets moeilijks komt te staan, hoe deelt u daarmee als jonge moeder? Nou, ik heb heel veel hulp gelukkig. Ik heb papa, ik heb de oma's. Communicatie, ik heb vriendinnen waarmee ik kan praten, vrienden. Je moet gewoon uit anderen hun ervaring kunnen leren. Je moet communiceren met anderen en jouw ervaring delen. Iemand kan je altijd het advies geven of je wijzen hoe het beter kan of anders kan. Waarvan worden jullie meestal verweten, vooral de jonge moeders van nu, dat niet klopt in jullie ogen? We zijn misschien te vrij of we slaan snel, moderne opvoeding, internetgebruik. Het is een andere tijd natuurlijk, maar het is dezelfde opvoeding. Misschien op een andere manier overgebracht, maar hetzelfde dat wij hebben geleerd als kinderen toen, willen we ook aan onze kinderen overdragen. En dan misschien op een andere manier, maar het lukt wel. Heeft u een speciale boodschap voor alle moeders, maar in het bijzonder voor de jonge moeders als u zelf? Voor alle moeders en in het bijzonder de jonge moeders. Ik ben een hele jonge moeder, ik ben nog geen 30. Maar hou vol, het kan en laat niemand je zeggen dat je een slechte moeder bent. Want jouw manier van opvoeden is niet de andere manier van opvoeden, maar het is ook goed. En uw eigen moeder, wat is het dat u blijvende herinneringen van haar bij uw opvoeding? Mama,
Je was er altijd voor me. Je bent er nog steeds. Ik kan altijd naar je komen voor hulp als het nodig is. I love you. En hoe ziet uw moederdag eruit? Boy, ik denk dat we gewoon naar de kerk gaan en een leuke dag van maken. Ik heb nog geen plannen. Dankjewel. Hele fijne moederdag toegewenst. Dank u wel. Uw naam graag. Joyce, En u bent moeder van hoeveel kinderen? aantal kinderen, ik heb al een paar begraven. Oma's van kleinkinderen. Ik ben trots op mijn kinderen, zowel op mijn kleinkinderen, vooral. En is het makkelijk om moeder te zijn? Nou, het is niet gemakkelijk, maar je moet ermee kunnen schommelen dat alles goed gaat met je kinderen. En wat is het belangrijkste dat u denkt dat uw kinderen hebben bijgebracht? Vooral opvoeding, netheid, fatsoenlijk, respect hebben voor oudere mensen. Het maakt niet uit als je oud bent, jong, maar je moet respect hebben voor iedereen. Dat is belangrijk voor mij, dat ik mijn kinderen heb opvoeden. Ja, en in verband met Moederdag, welke boodschap heeft u voor alle moeders, maar in het bijzonder de jonge moeders? Wel, vooral de jonge moeder. De jonge moeders zij moeten nog een beetje gaan het leven meemaken, wat betekent moeder. Maar al die anderen die al moeder zijn van misschien oudere kinderen, nou, fijne moederdag morgen. U ook een hele fijne moederdag toegewenst. Bedankt. Ja. Mevrouw Euja, u bent moeder van hoeveel kinderen? Ik heb 1 dochter. En is het makkelijk om moeder te zijn? Ze is althans al een volwassen dame. Heeft 2 kinderen. Dus u bent zelfs grootmoeder. Ja, daar ben ik trots op. Ja. En is het makkelijk, wat ik zo net vroeg, om moeder te zijn? Als je je kind opvoedt, zoals je van... Ik ben eigenlijk als het ware door mijn grootmoeder opgevoed. En die heeft me alles bijgeleerd. Ze is thans ook wijlen en ik heb dat allemaal toegepast. En het is niet moeilijk als wat je geleerd hebt en het toepast verder en het overdraagt. En wat is volgens u het belangrijkste dat u van uw grootmoeder hebt geleerd? En dat u dat over hebt gebracht aan uw eigen kind? De mentaliteit, hoe om te gaan met ouderen. De huishouding, geleerd in de huishouding. Met alles dat daarbij hoort. Dus ik heb dan niet echt zo moeilijk gehad. En ik ben ook moeder van velen. En ik ben ook geliefd bij alle kinderen. Dus ja, ik mag niet klagen wat dat betreft. Ik ben een vrouw, ik heb een hart voor kinderen. Ik hou vreselijk veel van kinderen en zij ook van mij. Ja. En hoe ziet normaliter uw moederdag eruit? Het is hier begonnen en morgen is het bij de familieleden met mijn zussen. Ik heb althans geen ouders meer, althans geen moeder, maar we maken het met zussen altijd. Komt altijd geweldig, leuk. We maken het gewoon gezellig. En als moeder, welke boodschap heeft u voor alle andere moeders in verband met Moederdag? Nou, ik wens alle moeders, wat dat niet makkelijk is hoor. Want je hebt ook dingen die moeders meemaken. Maar dat hebben zij zelf in de hand. Maar ondanks dat moet men het proberen leuk te maken. Ja toch, het ligt soms zelfs... Die moeders hebben het zelf in de hand, want sommigen creëren dat zelf. Dus ik ben moeder van velen, zoals ik zeg, maar als ik een kind zie die in de fout gaat althans, dan probeer ik te praten. Ik hou van praten en in de familie ook hoor. Ik ben geen biologische moeder, maar mijn peetdochter zie ik als mijn eigen kind. Dus zij kan er van meepraten. En ik woon samen, ik heb ook een zoon waarmee, die man waarmee ik woon, die heeft een zoon en die accepteer ik als mijn eigen kind. Ja? Dank u wel. Mag ik je een hele fijne moederdag toewensen? Dank u wel.